Reeds wenkt de wijn in gouden bokalen, doch drink nog niet. Eerst zing ik u een lied, en dat lied vol kommer zal hard gelachende zielen doen klinken. Als de kommer kwelt, slaan ze kaal de tuinen der zielen. Verwelkt en sterft de vreugde het gezang. Donker is het leven, is de dood. Zo begint het lied van de aarde. Normaal is dat in het Duits, maar 18 mei, op Mahlers 100ste sterfdag, wordt hij voor het eerst uitgevoerd in Nederland en wel in Den Haag door het Residentieorkest. Een wereldpremière waar de rest van de wereld niet wakker van zal liggen. Maar als Nederlanders is het toch wel heel erg leuk om dat ding... het is voor mij, en ik ben niet de enige, is het Mahlers mooiste stuk... En het wordt er straks gezongen door Pieter Hendricks en Marcel Beekman. En dat u dan alle zinnen maar gewoon ineens kunt horen en alles verstaat. U hoeft er niet eens over na te denken wat het zou betekenen. Die Chinese poëzie waar het op gebouwd is. Eenzaam in de herfst. Herfstnevels golven blauwig op het meer. Met rijpe slagen staan nu alle velden. Hier heeft een kunstenaar het stof van jaren over de fijne bloesem uitgestrooid. Ik wil nog wel eens hertalen. Bij het lied van de aarde ben ik enorm dicht bij de tekst gebleven. Zoveel mogelijk hetzelfde woorden op dezelfde plaats en dan ook nog met dezelfde klank. Het was een heidense karwei. Het scheelde dat het origineel niet rijmt. Dus dat heb ik ook niet gedaan. En ja, het spettert enorm hoor. Heel jonge meisjes plukken bloemen, plukken lotusbloemen aan de oeverranden. Tussen bosjes en blaadjes zitten ze, doen de bloemen in hun schoot en roepen blij elkander gekkigheidjes toe. Gouden zonlicht weeft om de gestaltes, kijk eens hoe dat blinkend water spiegelt. En de dronken man in de lente, als maar een droom het leven is, waarom dan moeilijk doen? Ik drink dus tot ik niet meer kan, de ganse lieve dag. En als ik niet meer drinken kan, zijn heug en meug te vol. Dan tol ik door tot aan mijn deur en slaap genadevol. Ja, het mooiste blijft het afscheid. Ik moet u zeggen, ik zit er zo meteen zelf bij. Ik zal het ook ter plekke nog even inleiden en verheug me nu al. Op die laatste zin, ik wandel naar de hemel hier op aarde. Je ziet me nooit meer in de wijde wereld. Stil zit mijn hart te wachten tot de tijd is. Die lieve aarde, al, overal, bloeit op elk jaar en bloeit als nieuw. Al, overal en eeuwig, blauwig ligt de verte. Eeuwig, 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 eeuwig. Hopelijk tot daar.